Dag, mijn naam is Aart. Vandaag kijken we naar kruisteringstermen. Voel ik het namelijk het oplossen van evenredigingen. Evenredigingen zijn van de vorm altijd a gedeeld door b is gelijk aan c gedeeld door d. Dat is een evenredigheid. Dan los je het op, namelijk dat geldt dan dat a mal d gelijk is aan b mal c. Dat is een evenredigheid. A over b, c, d, dat betekent a, d is b, c. Dat is een eigenschap van evenredigheid. Nu, bijvoorbeeld hier, belangrijk is dat b niet 0 mag zijn en d mag ook niet 0 zijn. Je mag nooit deel door 0. A en C, A en C mogen wel een 0 zijn. Een voorbeeld hier, het voorbeeld van een evenredigheid, x gedeeld door 2 is 4 gedeeld door 8. Ja. Dat betekent, die gaan we crossing vermenigvuldigen, we gaan x mal 8 doen, dus 8 mal x gelijk aan 2 mal 8. Dat is 8 mal x is gelijk aan 4 mal 2. En 4 mal 2 is 8, dat betekent x, dus 8 gedeeld door 8 is 1. Het voorbeeld van evenredigheid oplossen met crossing vermenigvuldigen. Tweede voorbeeld, 2 over x is gelijk aan 3 over 8. Nu gaan we crossing vermenigvuldigen. 2 maal 8 is 3 maal x. Dus 2 maal 8 is 3 maal x. 2 maal 8 is 16. Dan krijg je x is gelijk aan 16 gedeeld door 3. Dus x is dan gelijk aan 16 gedeeld door 3. Gevonden door crossing te vermenigvuldigen. Ander voorbeeld. 7 gedeeld door 5 is gelijk aan 3x gedeeld door 2. Dan doe je eerst 7 maal 2 is 14. En 5 maal x is 5 maal x. Dan krijg je 14 is 5 maal x. Of x is gelijk aan 14 gedeeld door 5. Ja, dat is het oplossen van evenredigen met... Dank u wel.